Grutte VVD-campagneborden hebben Jan Huytema, boerenzoon van Makkengeers, dat het nou liek het landelijk on 26.000 stemmen hopen. Genoeg dus voor een van de drie VVD zitten in het Europarlement. Pas vannacht let waar duidelijk hoe het komen zou. Dit was een onrustige nacht, kan ik wel zeggen. Om een uur of 11:12 kreeg ik te jaren dat ik waarschijnlijk de kiesdrempel helle heb. En daarmee op nummer 3 kom binnen van de VVD. En omdat de VVD 3 zitten, kregen het van de Europese verkiezing die ik heeft waarschijnlijk verkozen. En dat is eigenlijk van een mooie bevestiging. Huytema had jij er al 4 jaar in het Europarlement werken, dus hij denkt te weten wat hem te wachten staat. Ik heb er al niet zijn carrière achter de rug. Ik weet hoe het gaat. Ik ben zelf boer en ik heb eigenlijk elke dag een mooie Europese wetgeving te maken. En nu ben ik verkozen om er eindelijk van die belang op te komen. 4 jaar is Huytema in de maatschapkamer als je huid. Het zal nog net aanvallen om Brussel en Straatsburg met het boerenwerk in Makkengeer te combineren. Maar Huytema kiest graag voor de politiek. Het lijkt me hartstikke goed dat het en nog mooi een pivoten in de praktijk is. En hoe dat door dat moeten we even zien. Huytema studeerde aan de Landbouwuniversiteit in Wageningen. Hij lieke hem dus staat er hier op een degelijke carrière als boer. Maar eens wisten zien al lang hoe het komen zou. Toen hij in Wageningen zat en toen hij de bul kreeg, toen zei die hoogleraar tegen hem van... je geeft altijd aan dat je boer wilt worden, maar we zien je eerder minister van Landbouw worden dan boer. Maar dat zal de tijd wel uitwijzen. Dus hij begint dus in Brussel.